Het is wel echt wat ik reageer, want ik ran er bijvoorbeeld heel wat zin op dat ik zou volle tussen het, maar ik het stukje dat ik net mij praten kon en nou ik mijn man brengt me dan anders heen en die zei werk ze en dan denk ik van ja, werk ze, hier doet werk. Het gelok van de 16-jarige Alieke van der Vallen kind net op. Ze had een simmerbaantje voen. Wat simpel klinkt, maar dat wie het net. Alieke zit door haar spierziekte in een rolstoel. Betroeg meesken haar minder gauw oornemen. Maar het is slaggen. Zo'n 3 weken is Alieke meiwerker bij Apotheek de Wieken in Drachten. Ik doe eigenlijk van alles, eigenlijk alles wel een beetje, alles behalve de balie. Ik moet de medicijn in het systeem inscannen. Als patiënten 16 worden, dan mij ze zelf veel meer. Dus dan wordt er een brief verzonden en alle rechten die ze hebben, moet ik erin noteren. En als patiënten komt te overlijden of zo, alles moet erin genoteerd worden. En daar doe ik heel veel werk ik van. De apotheek in Drachten zegt kansen bij haar op de praktijk voor een meiwerker in een rolstoel. Nou, dat is omdat wij een hele mooie apotheek hebben. Die is rolstoel toegankelijk, zeg maar. Want we hadden wel een Nijtocht inderdaad. We hebben meerdere vestigingen, net overal is het mogelijk, maar hier wel. En uiteindelijk denkst eerst van het valt mij dat iemand in de rolstoel zit. Hè. En zo moeilijk zal het net wezen, er zijn wel beperkingen. Maar als er een Nijtocht is, toch wordt het heel vaak net mogelijk is. En dan is het hier wel mogelijk. En dan denken we, dan maar we gewoon zien wat kiezen wordt aan. Dus dit is een hele losse, mooie werkgroep. Iedereen wil helpen. En bijvoorbeeld, ik ga dan bakken voor mijn medicijn die ik niet scannen moet. En dan zet ik een bak naast me, daar zit dan de rolstoel, want ik zit gewoon op stoel. En daarna zetten ze, aan de andere kant zetten ze een bak bij de medicijn. En dan kan ik gewoon zo en ze willen overal wel mij helpen. Dus dan is het prima. Als het bedrijf ik helpen wordt, dan is alles gewoon mogelijk. Alieke miste een bepaald gevoel, omdat ze een soort thuis wie. Maar door het werk voelt ze dit gevoel weer om. Normaal. Ik werk je wel oors en oren, want ik zit wat meer. Die oren die rennen door de hele apotheek en weet ik al niet wat ze doen. Maar ik ben gewoon aan het werk op mijn eigen manier en ik ben lekker bezig. En die rolstoel maakt het even niks uit.